Bij First Care voeren wij ziekenvervoer uit als hoofdactiviteit, waarbij dat wij mensen van privé thuis naar het ziekenhuis heen en terug brengen. Daarnaast hebben wij nog een tweede tak binnen het bedrijf, namelijk interhospitaal intercampusvervoer, waarbij dat wij contracten hebben met ziekenhuizen waarvoor wij ziekenvervoer uitvoeren. Daarnaast hebben wij nog een derde grote tak binnen het bedrijf, de huisartsenwachtposten. Hierbij voorzien wij voor de huisartsenwachtpost een chauffeur en wagen. Op vandaag werken wij bij First Care met een 50-tal voltijdse werknemers. Omdat we eigenlijk constant wel vacatures openstaan hebben, is een van de uitdagingen die wij tegenkomen om wel tijdig de juiste mensen op de juiste plaats te kunnen krijgen. Wij zijn met Jan in contact gekomen via GTB. Wij hadden een vacature openstaan voor de huisartsenwachtpost en op een dag kregen wij telefoon van GTB met de vraag of zij zich eens mochten komen voorstellen. Wij hadden nog nooit gehoord van GTB, dus we wisten totaal niet aan wat we ons moesten verwachten en hadden daar ook wel een beetje vragen bij of wat terughoudendheid toe. Ik werk als bemiddelaar bij GTB, gespecialiseerde teambemiddeling. Mijn hoofdopdracht is om werkzoekenden te begeleiden naar gepaste tewerkstelling. En daarvoor zoek ik eigenlijk al altijd een match tussen de werkgevers en de werkzoekenden. Toen we de eerste keer van GTB hoorden, hadden we natuurlijk wel wat bezorgdheden. Als je het hoort, zoeken of werken zij met mensen die een moeilijkere toegang hebben tot de arbeidsmarkt. Dus dat roept dan soms wel wat vragen op, wat dat juist wil zeggen ook. Binnen GTB begeleiden we allerlei kandidaten. Dus iedereen die, vooral mensen die wel grotere afstand hebben tot de arbeidsmarkt, proberen we de juiste plaats te zoeken. Dus eigenlijk wel hen competenties en talenten in te zetten bij de werkgever die net die competenties en talenten op zoek is. Dus dat kunnen mensen zijn met psychische kwetsbaarheid, met fysieke kwetsbaarheid of problemen. Kunnen mensen zijn die ook wel door bijvoorbeeld een ongeval hun vorige werk niet meer kunnen doen. Dan gaan we kijken en samen nadenken welke soort werk voor hen nog mogelijk is. Dus we hebben toen eerst een gesprek gehad met de begeleider, met Dragana van Jan, die volledig eens uitgelegd heeft wat de werking was van GTB. Wat zij voor ons konden betekenen. Ook eens kijken of wij wel een match konden zijn voor elkaar. En tijdens dat eerste gesprek hadden wij daar wel een zeer positief gevoel bij. Het sloot ook aan bij de vacature die open stond, wat GTB ons kon bieden. En daarna heeft men eigenlijk voorgesteld om effectief een gesprek te hebben met de kandidaat die zij reeds in gedachten hadden, die wel een match kon zijn voor de functie die wij zochten. Dus mensen die komen eigenlijk wel bij ons aangemeld, ofwel kennen ze hun eigen kanalen om tot bij ons te komen, ofwel werken we samen met de partnerorganisaties die werkzoekenden tot bij ons brengen. Nadien gaan we eigenlijk een gesprek organiseren met die mensen, gaan we eigenlijk hun vragen in kaart brengen en we proberen ook wel die mensen aan het stuur te houden zodat ze zelf hun traject kunnen bepalen. Ook omdat wij zelf waren wij ons er wel van bewust dat wij ter plaatse op de wachtpost weinig aanpassingen gingen kunnen maken. Voor mensen moest dat nodig zijn. Dus dat ging eigenlijk een moeilijker verhaal zijn voor ons. Maar het bleek ook dat er ook andere profielen waren die ook via GTB eigenlijk bij ons konden terechtkomen en die dan wel een match bleken te zijn voor ons bedrijf. Hij was op zoek naar iets anders, omwille van zijn persoonlijke situatie. Wij hebben dan met Jan verschillende gesprekken gehad. Ook wel Jan zijn kwaliteiten en competenties in kaart gebracht en dan ook wel samen op zoek gegaan naar geschikte vacatures. Zo zijn we samengekomen tot bij First Care. In de eerste instantie was het eigenlijk wel een werkgever waar Jan interesse voor had. Dus na het eerste gesprek met GTB zelf is de begeleider Dragana samen met Jan eigenlijk op sollicitatie geweest bij ons. Waarbij dat
Jan een sollicitatiegesprek heeft afgelopen zoals dat wij bij iedere werknemer uitvoeren. En dat was zeer positief. Dat was gelijk een normaal sollicitatiegesprek dat wij hadden. Jan was inderdaad een zeer goede kandidaat voor ons, omdat Jan toch wel de juiste ingesteldheid had. Wij zagen voor ons iemand die de motivatie had om ervoor te gaan, die ook wel sociaal was, die een vlotte babbel had. We zagen ook wel in Jan dat hij zeker een discreet iemand ging zijn. En dat waren een beetje de belangrijkste zaken die wij zochten in de functie die we openstaan hadden. Ze waren op zoek naar mensen die discreet waren, die een rijbewijs bij hadden, die zeer gemotiveerd waren om te werken, die ook wel net te voorkomen hadden, die kunnen bewaken dat wat ze op een andere plaats horen, dat dat ook wel bij hen bleef. Dus eigenlijk voor een stuk met beroepsgeheim verbonden zijn. En dergelijke meer. Dus Jan vond die vacature wel vrij mooi. Er is op een bepaald moment wel een aanpassing geweest. Eigenlijk moeten we zeggen dat wij geen grote speciale aanpassingen hebben moeten uitvoeren. Jan is die job gestart zoals iedere andere persoon bij ons. Op termijn hebben we wel een kleine aanpassing moeten doen in het uurrooster van Jan. Maar dat hebben wij, omdat wij zagen dat we een zeer gemotiveerde en goede werknemer hadden, met heel veel plezier uitgevoerd. Het enige wat wij eens hebben moeten doen is het uurrooster wat aanpassen, doordat dit gevraagd was door de mutualiteit. Maar daarnaast hebben wij geen zaken moeten aanpassen voor Jan om de job correct te kunnen uitvoeren. Voor ons ging het ook praktisch niet mogelijk geweest zijn. Dus daarom zijn we wel blij dat we ook een profiel als Jan hebben die we kunnen te werk stellen. Die enerzijds wel een afstand had tot de arbeidsmarkt, maar waarbij dat je dan eigenlijk in de praktijk ziet dat je heel weinig tot geen aanpassing moet uitvoeren. Maar voor Jan was het wel belangrijk dat hij eigenlijk wel... Jan is zeer gemotiveerd die maand. Voor hem was het heel belangrijk dat hij niet te snel gaat. Dat hij het ook wel, want uit zijn motivatie kon hij misschien ook wel af en toe boven zijn grenzen gaan. Wij hebben het ook al samen afgesproken wat dat voor hem de beste piste is. Ook wel met de werkgever getoetst. Is dat mogelijk? Is dat niet mogelijk? En op die manier hebben we eigenlijk wel een introductie gedaan om geleidelijk aan te groeien in zijn werk. Dus Jan wist het ook wel goed, zowel Jan als de werkgever. Mocht het te snel gaan of een probleem zijn, dat hij altijd tot bij ons, bij GTB kunnen komen voor meer ondersteuning. Een heel positief gevoel. Jan is ondertussen al een hele tijd bij ons in dienst. En wij hebben er eigenlijk nog nooit probleem mee gehad. Integendeel, we hebben een heel goede werkkracht bij ons. We horen ook heel veel goede signalen vanuit de huisartsenwachtpost over Jan. Dus wij zijn heel tevreden over hoe het traject tot nu toe gelopen heeft. Daarnaast is Jan ook iemand die altijd stipt op tijd op zijn werk is. Dat is ook iets wat we heel hard zoeken. En het is altijd Jan met de glimlach die we tegenkomen. Dus dat is ook altijd aangenaam om mee samen te werken. Ik denk dat het heel belangrijk is dat wij eigenlijk wel een win-win formule zien, zowel voor de werkzoekende als voor de werkgever. Want als niet beide partijen tevreden zijn, ja, dan is de kans op mislukking wel wat groter. Gelukkig hebben we Jan zijn competenties en zijn normen, waarden goed in kaart gebracht. Bij onze werknemer hadden we recht op een VOP-premie, wat ervoor gezorgd heeft dat gedurende 2 jaar de loonkost voor deze persoon gedaald is. We hebben een hele goede ervaring gehad en zullen het zeker in de toekomst ook verder zetten. Wij hebben het gedaan, dus we zijn ervan overtuigd dat jullie het ook kunnen.